ben zo verliefd op George. Van mijn kant op jou, ja. Zing ik mijn liefde uit voor George. Ik haal die gasten. Ze hebben mooie ogen en perfecte glimlach. Ik spier blijf. Wee! Want dan overdragen mag Felix. Wat kom je nu weer doen, Taco? Zo pottig. We worden hier weer op spijt zijn. Misschien doe je dit verstandig. En ze kunnen wel beter doen. Wonen en Mien zijn de beste vrienden op deze wereld. Ik zou je nog niks willen ruilen. Want jij hebt wacht. Derdehands kinderen en dom gezicht. Jij moet een wereld zijn. Ze is dan wel een dom bitch, maar ze is mijn dom bitch. Oh, schattig, met die kleine loser van me. Zwijg ze weer in de haaien. Gelukkig ga ik gewoon zijn naar slijm weer. En ook meteen de test. Wie kan me vertellen wat de diafia is? Ja,
aanvragen. Een VAVA is een betoverd object dat wanneer aangeraakt datgene of diegene wordt geplaatst van de persoon die de betovering heeft geplaatst. Heel goed. En wie kan vertellen wat een voorbode is? Een voorbode is een narratieve techniek die wordt gebruikt bij het begin van een verhaal, zodat het publiek weet wat er op tijd gebeurt. Perfect. Professor, kan een persoon ook een VAVA zijn? Nee, dat is absurd. Een persoon kan enkel een gerustgebend zijn. Wat is een instrument? Dat hoef ik je niet te vertellen, Potter. Daar kom je snel genoeg achter. Wat je bedoelt, heeft dit effect dan? Geen enkel. Het is gewoon belangrijke informatie die iedereen moet weten. Vooral jullie. Verder zijn er 4 afdelingen op Zwijnsrijk. Gryffindor, Ravenclaw, Hufflepuff... Vind! Wat? En Zandig. Er worden punten uitgedeeld voor goed gedrag en punten afgetrokken voor het breken van de regels. Traditiegetrouw zou het einde van het jaar de afdeling met de meeste punten de afdelingsweek winnen. Maar dit jaar doen we dat een beetje anders. Ons professor van Verweer tegen zachte punten, professor Krinkel, zal dit grondig uitleggen. Dit jaar wordt de afdelingsweek gewonnen door het winnen van het afdelingstoernooi. Kijk aan de kaart! 5 punten van Zwalderij. Maar echt, listen serieus. Voor de 1000ste keer speelt Draco Malfius, niet Donald Trump. Sorry hè, sorry. Maar vroeger zag deze strijd er heel anders uit. Toen werd er uit elke afdeling een kampioen gekozen die een aantal gevaarlijke opdrachten uit moest voeren op weg naar de eeuwige roem. Die traditie blaast dit jaar een nieuw leven in. Maar professor, ik dacht dat het afdelingstoernooi werd afgeschaft omdat er enkele jaren geleden iemand gestorven was bij de eerste ronde. Mevrouw Greppel, hou je respectloze scheve mond eens weg en stom met al die onderbrekingen. Weet je, voor de slimste uit van school kan je zo echt stom zijn. Die punt van Arcanantus. Het is inderdaad gevaarlijk, maar... Moest u Tobal verliezen? Wat? Nee. Ik had kunnen zweren dat het de schoenen is. Maar u nog gewoon. Dat was gewoon een scheetje. Excuseer, het moet gaan. Dat zijn die bruine bonen waar gisteren. Uit elk huis zal 1 kampioen gekozen worden om deel te nemen aan het toernooi. Professor, aan jou te eer. Ja, professor. Voor Ravenclaw, George. Voor Hufflepuff, Carlo Tannenwasser. En de kampioen van Zwarrig, Draco Malfius. Ha! Potter! Ik heb je geslagen! Ik ben de kampioen deze keer! Draco, ga ze de stom kent. Je hebt nog helemaal niets gewonnen. Kampioen is gewoon een titel. En tenslotte, Gryffindor. Nou, ben ik nu even nieuwsgierig. Wie zou nu gekozen worden voor een levensgevaarlijk toernooi waarbij zomaar van alles mis kan gaan? Toch niet de enige persoon op heel Zwijnsrijk die ik openlijk haat en niet zou moeten omkomen in een levensgevaarlijk toernooi waar het totaal niet op voorbereid is. Ja, als ik het ben, zou ik veel keer... Ja, zit er even aan het kotten. Daar zijn dan mensen, onze weerkampioen. De eerste maand, de eerste taart over 2 maanden. Mensen allemaal veel succes. Ik denk dat Harry Potter niet moet zijn.
deelnemen. Griffel, waarom moet je altijd dat praat voor je leven bedelden? Waarom zou Harry Potter niet mogen deelnemen? Ik denk dat het realistisch is. Ik denk dat professor Snape hem zal willen vermoorden. Dat is onzin. Professor Snape is een van de meest vriendelijkste en betrouwbaarste adventsterren. Mooiste man die ik ooit in mijn hele leven heb ontmoet. Hij zou nog eerder mij vermoorden dan dat hij Harry Potter niet zou aandoen. Oh, professor. Ik was toevallig jeugd en ik dacht dat ik een hele woordje van professor Snape. Bedankt. Kijk eens, Riffel, hoe attent. Kijk eens aan, professor. Eet niet veel, anders een belofte misschien. Ik denk dat u dat niet moet opeten. Man, dat slaat nergens op. Zijn naam komt uit de beker en als hij niet mee gaat doen, gebeurt er iets verschrikkelijks. Wat bedoelt u met verschrikkelijks? Wacht, hè. Hoe heet het ook alweer als elke molecuul in je lichaam ontploft met de snelheid van het licht? Totaal protonisch omgeving. Ja, dat dus. Of gewoon meedoen. Maar maak je geen zorgen. De laatste persoon die bij de toernooi overleden was, was zo'n Hufflepuff. Dus echt niemand belangrijk. Maar nu moet je een nieuwe sandwich gaan maken! Sorry, Harry. Ik ga toch niet deelnemen. Maar weet je, ik ga gewoon al die andere kampioenen saboteren en verzekeren. Ah! Is dat niet schattig? Draco, waarom laat je ons niet voor één keer met rust? Ik weet hè, dat jij nog geen één minuut kunt uithouden op slijm te zijn. Slijm te zijn? Typisch! De beroemde Potter heeft nog nooit van slijm te zijn gehoord. Daar kon je niet en daar kunnen we niet over praten. Het is de liggende keer dat de slimheid ligt. Ja, en trouwens, wat is er in Zerbens? Slijmzwijn is het beste toverschot in de Melkweg. Dat is waar ik volgend jaar naartoe ga. Ik heb er nooit van gehoord. Dat komt omdat slijmzwijn op Mars staat. Draak, alsjeblieft, zeg, ik probeer het in een serieus gesprek te houden, hè? Oké. Doe maar alsof ik er niet ben. Dus perkamentus? Perkamentus, saaie oude sok. Hij is niet vergeleken met Pandamentus. Pandamentus? Dat is het schoonhoofd van Slijmzwijn. Het is een magische marspot die kan praten. Maar voor de laatste keer, laat ons gewoon met rust. Ik kan er toch niet aan doen dat ik alles hoor wat jullie zeggen. En trouwens, dus ik ben er niemand. Sorry, Jill. Maar wij zijn er nog wel bij, hè? Ja. Waarom betrekt je niet gewoon nu meteen aan Slijmzwijn? Ik kom uit de zicht. Ik kan niet zomaar naar slijm binnen. Het staat op Mars. Heb jij soms een raketpotter? Iedereen heeft genoeg geld om na zijn ochtend te komen met de ergernis van zijn dode ouders. Oké, genoeg. Mijn ouders zijn nu met drukje gaan over. Wow, potter. Niet zo snel, hè? Kortom, kwast, weg, deze nerd. Rustig, hè? Niet meer zo stoer, hè, potter? Dat komt er wel als je rond het wezen bent, als je mijn moeder kunt doen. Dat was erop, Branko, zelf! Niemand weet dat uw ziel bleef verder leven zonder eigen lichaam toen Harry Potter u vermoordde.
was gedwongen om in het verboden bos te leven op enorm bloed, insecten en champignons. En toen heb ik u gevonden en heeft u zich aan mijn ziel gevonden. Ik had niemand dat moet weten. Krinkel, geef me wat water. Jawel. Krinkel, giet in mijn mond. We mogen geen fout meer maken zoals vanavond in de grote zaal. Het spijt me, donkere koning. U mist me. Dat weet ik. Geef me wat rust mee. En wat ik doe, want het schiet op mijn neus. Jawel, mijn donkere koning. Oké, relax. Genoeg van die donkere koning. Ik kijk de hele dag naar je kont. Ook als het op de wc zit. Maar gewoon volwoord doen, oké? Die fase zijn we al net gepasseerd. Oké, mijn volwoord. Krinkel, maak ons klaar om te gaan slapen. We moeten goed uitrusten als wij je mond verloopt worden. Vanavond in de grote zaal zijn zo op mij voor mijn agenda. U heeft geen handen. Dat weet ik. Oké, ik ben vlieg op mijn buik slapen. Maar ik slaap altijd op mijn rug. Ik heb rugproblemen. Draai je om en ik eet een kus nog. Een compromis dan. We slapen allebei op onze zij. Rico? Wat? Wat doet die bastaar? Oh, dat zijn gewoon mijn vuile kleren van gisteren. Die raak ik morgen wel op. Morgen? Rico, wat zijn dat voor manieren? Ren niet nu op! Maar morgen is er nog een dag. Alles in de wereld heeft zijn plaats. De reus is op je plaats. Modderbloedjes hebben hun plaats. En vuile sokken hebben ook hun plaats. Voldemort, als we dit lichaam gaan delen, moeten we echt beter leren samenwerken. Je slaapt niet op je buikje. Je slaapt niet op je rug. We zitten nooit eens op dezelfde lijn. We delen lijn en leven. Maar het is ook ons leven. Er is niemand.
nodig. Hey, Jeannie, kom eens. Hey, Harry. Ja, ik heb een liedje geschreven. Het is voor een meisje dat ik echt heel graag zie. En ik wil gewoon weten wat je ervan doet. Ik moet aan de tekst nog wat sleutelen, dus ik zal nu uw naam op de plaats zetten waar haar naam zou moeten komen. Het trekt waarschijnlijk op niks, maar oké. Okay.
schoon. Normaal gezien als iemand een gevoelig gesprek wil voeren, vermoord je gewoon van Algrada, dood! Ik gewetst, jij gewetst. Zou het fijn om ons kunnen praten? Ja. Weet je, ik moet wel toegeven dat ik niet echt heel zenuwachtig was toen ik mijn lichaam verliesde. Dat voelde ik. Maar nu vind ik het eigenlijk wel leuk. Nee, het is alsof ik er een goede huisgenoot ben. Ja, als een soort slaaf. Nee man, als een vriend. Oké, iedereen, wens me succes. Ik geloof.
dan vandaag? Laat me erover nadenken. Nee. Gaat je zeggen? Wie vraagt dat? Nou, ik kan me niet voorstellen dat dit geen moeilijk zou zijn. Dat denk ik ook niet. Oké. Nieuwe team. Ik krijg mijn draak en mijn mooie oogjes. Doe dat zakje Doritos erbij en we hebben een team. Geen sprake van. Draak van Amphibus. En Potter, nu is Stella. Score! Vast!
in cijfer 1 op de 10. 1 is heel slecht, 10 is heel veel. Krijg je zeker niet meer dan een 8. Of een 8,5. Zeker niet meer dan een 9,8. Er is dan een plaats voor verbetering. Nee, perfect. Zoals ik. Zelfs niet als het naar beneden komt in die prachtige bal, en die vlinders in mijn hand voelt. Dan is het zo zijn, hè? Hey, yeah. Hoe heet je? Janet? Perfect. Jij gaat mijn kerstbal. Oh, meester. De tijd voor de kerstbal is eindelijk aangebroken. En ik heb de via-via meegenomen. Dat weet ik, ik hoor alles wat jij hoort. Spijt me. Ik ben gewoon zeerig. Gewoon niet op het punt. Zeg, we zijn hier spannend te maken. Duisteren van? Nee. De kinderen op zaterdag eens gaan bowlen of een film. Ja, ja, dat vindt wel leuk. Dan kunnen we eens voor de verandering de film allebei zien. Wat er vanavond ook gebeurt, het was een tof jaar. Ja, een gek jaar. Maar dat bowlen en die film, dat gaan we doen. Ja, absoluut. Beloofd. Maar kijk, we doen het vandaan. Vlucht, draai om. Het is verschrikkelijk. Wat doet u hier in Noord zaterdag voor het dansfeest? Nog enkele laatste decoraties aanbrengen. Een laatste detail. Een lepel. Een zeer speciale lepel voor een zeer speciale fruitzaak voor een zeer speciale avond. Wat is er dan zo speciaal in de fruitzaak? Laten we zeggen dat er Dr. Pepper in zit. Dr. Pepper? Is dat niet een favoriete te maken van Harry Potter? Ja, echt? Geen idee. Nou, we gaan beter. We? Ik ga. Wij worden een klein van de dag gezien. Ja, zie je wel. Ik pak het hier niet. Of misschien wel. Dag, Severus. Dag, professor. Wil je wat fruit? Nee, ik zit op de pepper. Gat, ik wou het zo bij laten doen. Nou, ik moet gaan. Wacht, blijf je niet voor de openingsdans? Nee, een oude vriend van mij komt daar en ik moet hem een handje helpen. Dat ons compleet verandert en ik als ik vergeet.
Misschien is het gewoon een kansgrip. Misschien zie je iets wat je nog nooit eerder zei. Misschien besef je dat dat wat je altijd al zegt er eigenlijk al was. Je moest het gewoon gaan vinden. Oh, wacht, waar ga je naartoe? Je bent steeds boos en verdrietig, hè? Wacht, man. Harry gaat even zijn eigen advies op doen. Vriend
bijna door over ik de wereld. Dat is allemaal naar mij wel, hè. En mij niet. Eerst moeten we ons aan ons plan houden. We beschuldigen Kinko van potten smoord, zodat u het zo geeft en geheim heeft. Sorry, wat zei je? Hou je bek! Je zult hem aanspreken met mijn heer, mijn keizer of mijn dankbare god. Anders... Het is oké. Dat klopt, ja. Dus Kinko zit bewezen als een goede vriend. Wat is dit?
verschrikkelijk. Zeg dat wel. Het is Hermelien. Ik kan haar gewoon niet uit mijn hoofd krijgen. Elke keer als ik naar haar kijk, krijg ik pijn in mijn borst. En ik weet gewoon dat dat door haar komt. Ja, ik begrijp echt volledig wat je bedoelt. Het is alsof je de wereld wilt redden, maar gewoon de hele wereld tegen jou is. Nee, dat is het niet. Waarom eigenlijk dat gesprek constant in potterpraat? Dit is geen potterpraat. Dat is het wel. Ik ben miserabel en jij kunt alleen maar over jezelf praten. Jij bent de meest egocentrische persoon dat ik ken. Als jij je slecht voelt, ben ik er voor u, maar jij hoort mij niet eens. Ik hoop het, dat jij en Voldemort in deze leven nog lang en gelukkig krijgt, want ik zal nooit meer gelukkig worden. Heb je met Ron gepraat? Ja, ik probeer hem te vertellen over Voldemort. En? Zei hij iets over mij? Ja, maar... Waren het excuses voor hoe hij met de bal hier wandelt? Ja, ik heb gehoord dat de bal niet goed was. Luister, Voldemort is terug. Ik ben Kannewassen, is dood. Professor Prinkel is gestoord en moet ik de wereld redden. Ik heb dat al duizend keer gehoord. Gedraag je niet normaal, Harry. Dit is net als bij de draak. Ik vertel je wat je moest doen en je deed het niet. Weet je wat, Harry Potter? Je zoekt het maar uit. Ik heb gehoord dat Voldemort terug is. En hij probeert het te vermoorden. Ja, Draco. Voldemort terug is nu heel zwijzen. Gedag zeggen. Kunnen heel de wereld gedag zeggen. Ah, wil je ons wel naar sluiten? Weet je niet, zodra jij er weg bent, ben ik het grootste kind op school. Draco, iedereen haat je. Hoor wie het zegt, Luna leeft lang. Ze is cooler dan jij. Ja, zelfs jammer in de Shaggy School dan jou. Iedereen naar de klas, nu! Dag Ginny, hoe gaat het? Harry, we hebben samen gedanst op het kerstbal en ik dacht dat we voor altijd samen zouden zijn. Dat valt het inderdaad vrij goed samen, ja. Wat is er toch aan de hand? Nee, je verstaat het niet. We kunnen nu niet samen zijn, Voldemort terug is, anders ben je in levensgevaar, oké? Ik wil gewoon niet dat mijn leven wordt zoals Spider-Man 3. Ik haat die film. Sorry, het is gewoon mijn manier om te zeggen dat we niet samen kunnen zijn. Potter, kom eens hier. Er zijn een paar belangrijke zaken met je moet bespreken. Over Voldemort? Nee, over de baas. Natuurlijk over Voldemort. Zorg dat je op 10 uur stipt in mijn kantoor zit en zorg dat je alleen komt. Luister, professor Perkamentis. Ik denk dat ze niet over Voldemort zijn. Wat? Dat is absurd. Jij bent absurd. Ik waren de fruit is niet. Omdat ik van hem hou, oké. Nee, ik wil er geen woord meer over horen. Er is geen enkele mogelijkheid dat hij ooit een dienaar was gevonden wordt, of dat hij dat ooit zal zijn.
laat hem maar binnen. Mijn heer, is dat een nieuw lichaam? Je ziet er werkelijk fantastisch uit. Severus, wat een supergeheim spion ben je een vreselijk slechte leugenaar. Ik ben een wrak. Mijn heer, je weet dat we al jarenlang proberen de dood om de spijnsen binnen te krijgen. Ik denk dat ik eindelijk een manier heb ontdekt. Snijf ik dan? Ik kan het je niet vertellen, maar ik heb wel iemand meegebracht die dat wel kan. Voor Voldemort kan verwikkelen! Doe je eens maar een vriendinzoontje, ben je niet serieus? Malfi, dus! Oh, van een kind, je maakt me nog echt laat me lijken, ik was in een broek. Als de hetzelfde maakt, dus betekent je kan overtuigen, les me alsjeblieft. Oké. Hoe stel je voor dat je mijn boot doet, jouw kleuterschot je niet denkt? En zeg nu niet via reuzengrote glijbanen of trampolines, want dat hebben we al geprobeerd. De ventilatiepijp. Dood moest je zwijnsen binnen via de ventilatiepijp. Ah, de ventilatiepijp. Ik kan je leren hoe je bij de oefening komt. Maar eerst de spreekkoek met betalen. Is er iets in deze wereld zo vreemd dat we eigenlijk onze ziel van een kind? Kom aan, Marie, vertel eens, wat wil je? Ik wil een ruimteschip voor intergalactische reizen met genoeg brandstof om mij op Mars te krijgen. Wat wil je met een ruimteschip? Hoe is er op Mars? Maar oké, bon. Dit is het deal, Marie. Ik stem voor de dood, dus jij zegt ervoor dat Pergamentus dood is voor de strijd die zwijnsheil losbarst. We zullen er handen voor schudden, een onbreekbare eed. Dus tegen morgenavond zal alles Pergamentus dood zijn? En ik denk dat mijn ruimteschip, wanneer de technologie beschikbaar is. En je moet de hele beslaafd zijn! Jij klein elfje, alles zo gelaten tot 20 keer! Ik heb al een paar werkjes die je mag doen. Je mag mijn kamer opruimen en mijn onderbroeken strijken. En je mag mijn collectie Michael Bones afgeven. Ik haat Michael Bones. En ik zal bij komen tussenmorgen. Maar 6 muzikumenten. Om ervoor te zorgen dat deze musical niet te lang duurt, heb ik voor het gemak al 5 van de 6 muzikumenten opgespoord en vernietigd. Maar jullie moeten de 6 verbinden en vernietigen met het zwaard. Het zwaard van Godric in Voelen. Godric in Voelen was een van de 3 oprichters van Zwijnsheim. Als iets een muzikument kan vernietigen, is het dit ding. Dit zwaard is zo cool. Iedere tovenaar zal dit moeten hebben in plaats van die domme drumsticks. Ja, hoe sporen die muzikumenten om iets zwaard te laten? Je moet iets met dit vinden, het is een gruzelement in het rechtshoofd. Maar als hij komt hier daarom, waarom zijn Ron en ik dan hier? Mevrouw Griffel, wat zou ik even zeggen op het moment als dit? We're all in this together. All in this together. Kinderen, ik word de dood toen je me komen vermoorden. Doe snel je vermomming aan. We hebben geen vermomming. Door je onzichtbaarheidsmantel aan, mevrouw Griffel. Hé, hey, hè? Ben jij nog met dus? Nee hoor, kijk, ik heb geen cape aan. Oké, iedereen. Pas op met die Zac Efron poster, jij is antiek. En waarom ben je zo'n grote fan van Zac Efron? Ik geef voor hem zijn karakter en zijn haar. Iedereen weet dat ik de grote Zac Efron. Wie zei dat? Ik wou zeggen dat ik het was, want volgens mij ben ik de grootste Zac Efron fan.
onzichtbare man? Start de onzichtbare man techniek. Hier is Mercamentus. Waar komt hij nu weer vandaan? De onzichtbare man heeft me verlaten. Ja, nu hebben we je. Ja, wat ik niet begrijp is hoe. We kregen hulp van iemand die op het zwijgen zei. Iemand die je vertrouwde. Iemand die je misschien zelfs lief had. Mijn broer? Nee! Ik was een... Draak, jij onnozel werd. Zie je het goed, Mercamentus? Ik heb iedereen verraden. En nu ga ik je vermoorden. Nee, dat ga jij helemaal niet. Want als je dat gebeld, had je dat al lang gedaan. Nee, dat is waar. Ik wou je eerst ook eens verstaan in Candy Crush, voor ik je afmaakte. Draco, ik hoor dat jij diep in je ziel kijkt en vindt wat je echt wilt. Ik wil helemaal niet grijpen, wat? En reactie! Draco, je had die mij toch mee uit kunnen vragen op ruimtereis of zo? Wat is hier in godsnaam aan de hand? We hebben Perkamentus aan zijn gehad. Wel, maar wacht je op. Draco, doe dit niet. Dood hem. Ik kan het niet! Lava, die moet de aftrek van gevonden. Ik begrijp het niet. Ik heb je die Hello Kitty chain nog cadeau gedaan. Was er nooit. Ja, had me dat verteld, want we kunnen ruilen. Doe het me niet, alsjeblieft. Afvaardig gedaan, maar. Woehoe! Yes! Ik haat hem, ik ga hem gewoon gaan vermoorden. Het is niet jouw schuld, Harry. Het is wel mijn schuld. Iedereen sterft hier vanwege mij. Is cadeau nu, professor Perkamentus? Oh, ik kan het gewoon niet meer aan. Het maakt ons niet uit wat je doet. Laat mij met rust. Ga weg. Dat kan je niet meer. Ga weg. Ga verdomme weg! Professor Perkamentus. Slaap aan Marcel. Hij zal nooit op dat ik weet het niet, maar ik wil wel dat we nu een beetje aan de kinderen doen. Kom mee, Marcel. Nee. Laat me maar even doen. Thank you.
echt moeilijk. Wacht even, ik denk toch niet dat... Ah!
vriend. Kun je hen een game nemen? Hij zal je beraden. Wel hetgene wat je het meest wilt nemen. Zolang Harry blijft, zal hij altijd de beste zijn. Maar als Harry weg is, kunnen we ook altijd samen zijn. Maar Harry is mijn vriend. Maar wil je me niet om? Ja. Dan weet je wat je moet doen. Ik moet Harry vervolgen. Nee, stop met de grappen te maken. Kom maar stop, het is allemaal een truc. Leugens, ze zijn allemaal leugens. Vermoord het! Ja, voel dat niet zo raar, Annie? Ho, ja.
Dag Potter. Professor Pergamentus. Waar ben ik? Ik dacht dat ik dood was. Laten we zeggen dat je tussen onze wereld bent en die van hun. Wat? Heb ik het overleefd? Zal ze niet de eerste keer zijn, Harry Potter. Ga zitten. Okay. Heb je ooit al een liefdesnood gevoerd? Nee, maar het klinkt echt meer als zoetsappig. Het is alles behalve zoetsappig. Als iemand zo van je houdt dat ze bereid zijn om voor je te sterven, maakt een liefde een soort schild rond jou. Dat jouw patiënt tegen alles hard mag geven. Dus is dat wat mij beschermd heeft? Heb je liefdesschild gekregen van mijn ouders? Het wordt echt tijd dat je bij bent over de laatste 12 jaar van jouw leven. Hier staat het. Toen Voldemort jouw gegeven vermoord toen hij een baby was en toen in het 7e gesmet heeft veranderd, wat hij zelf niet wist. En hier, toen dat hij jou net heeft vermoord, heeft hij eigenlijk onbewust deel van zichzelf vermoord. En ik wist het allemaal van. Je wist dit al lang gedood bent, kan ja, hallo! Ze doen mij niet voor niets gewoon te doden naar jouw leven. Kun ik dan een checkje staan dat ik ze kon goudvissen? Maar nu, je moet teruggaan en hem als een sterrelijke man beslaan. Maar jij zal ook sterrelijk zijn deze keer. Ik weet wat ik moet gaan doen. Maar voor ik ga, ik ben dit helder zien. Je kunt de toekomst, het heden en het verleden zien. Daar komt het op neer. Heeft u enig idee wanneer Harry Potter en de Cursed Jump naar België komt? Harry, daar zijn jullie. Ik ook niet kan voorspellen, jongen. Ik moet het proberen. Bedankt, man. Geen probleem. Zie je waar ik ben aan de rechterkant. Zeker weet, Pandamentus. En je denkt zeker dat je naar Harry Potter niet gaat vertellen dat je nog leert? Zeker. Slijmrijd is nu al 1000 jaar geleden. En zo eigenlijk zonde zijn nu te verklappen wat het bestaat. Ben je er klaar voor? Absoluut, Slijmrijd. Maar wij blijven trouw, stoppen en denken na, wat zou haar
Best waar, ik regel dit. Dat meent hij niet. Zo werkt het niet. Is het niet, jongen? Ga je deze keer gebruiken als menselijk schild? Ja, man, het is goed. Ik regel dit zelf. Oké. Deze keer is gewoon jij en ik volgen. Ik heb al je zielementen vernietigd. Wat? Zou ik een zeppelin poster? Vooral de zeppelin poster. Potter, ik maak je af. Nee, dat doe je niet. Waar heb je het over? Ik ben niet vermoord en hem ook niet. We zouden voor elkaar sterven. Maar dat deed je niet en zij ook niet. Nee, inderdaad, het is een gedachte die telt. Ik heb mijn liefdeschild gegeven en zij mee. Nou, Anne, u geeft erom deze kinderen. Ik wil jou dood hebben, Potter. En geef me uw eerlingen waarop je niet met mijn blote handen je nek moet draaien. Denk aan alle mensen die je hebt vermoord. Alle mensen die je pijn hebt gedaan. Je moet er één persoon zijn. Eén persoon die je mist. Nee, die is er niet. Er is niemand vervloekt, Potterjong. Ik geef om niemand. En dat maakt jou zo krankzinnig. Wij houden van elkaar, want we zijn vrienden. En dat geeft ons genoeg kracht om onszelf te beschermen. Laten we die theorie eens testen. Af en toe! Ja! Oh. Ik kom alleen maar zeggen dat ik er eigenlijk geen probleem mee heb. Jongens, ik denk dat we allemaal onze eigen slag hebben gevoerd. We hadden het altijd ons gedrukt op de kant. Jongens, kijk eens waar ik gewonnen heb. Het testament dat er gewend is. Oké. Hier staat, in het geval van mijn dood, wint Gryffindor het afdelingstoernooi. En daarna laat ik heel zwijt zijn aan Harry Potter. Thanks to alle professors dozen dus, Potter weer op mijn kosten! Trouwens, heb je het al gehoord? Voldemort is dood. Wat?